Het is gebruiksvriendelijk, veilig en heeft verschillende handige functies voor zowel particuliere als zakelijke klanten. Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. En we beginnen met het bericht dat de rechter levenslang heeft opgelegd in de zaak Wawoe. Het gaat om de uitspraak van een Curaçaose rechter vanochtend in Vught in de zaak tegen Irvin Nutu Wawoe. Er is levenslang geëist door het Openbaar Ministerie tijdens de behandeling van de zaak. Eind juni begon die en nu is er ook levenslang opgelegd. Wawoe wordt beschouwd als de leider van de criminele organisatie No Limit Soldiers. En hij stond terecht voor een reeks aan misdrijven, zoals betrokkenheid bij meer dan 10 moorden, smokkel van 340 kilo cocaïne, smokkel van wapens, witwassen van geld en leiding geven aan een criminele bende. De zaak werd behandeld tussen 23 juni en 4 juli in de streng beveiligde marinekazerne Suffisant op Curaçao. Wawoe werd toen speciaal uit Nederland naar Curaçao gebracht. Hij zit vast in de penitentiaire inrichting in Vught. Nu was de rechter daar en is er uitspraak gedaan in de zaak. Lijk aangetroffen bij Megapier. Vanochtend vroeg moesten de autoriteiten uitrukken naar Megapier 1. Dat is bij de haven op het moment dat er een levenloos lichaam werd ontdekt. Het was op dat moment niet mogelijk om te bepalen of het om een man of vrouw gaat, aangezien het lichaam al in ontbinding verkeert. Het stoffelijk overschot zal al meerdere dagen in het water hebben gelegen, maar het onderzoek gaat in ieder geval door. Amerikaanse toeristen wilden zelf verdwijnen. De politie op Bonaire is sinds vorige week op zoek naar een Amerikaanse passagier die vorige week woensdag verdween van het cruiseschip Carnival Horizon. Het gaat om Jessica Lee Collins, 47 jaar. Politie zoekt nog naar haar, maar volgens Amerikaanse media heeft zij aan de rederij laten weten in een sms of in een mail dat ze niet gevonden wil worden. Ze heeft haar hut leeggeruimd, een fooi voor haar steward achtergelaten en in een bericht gestuurd en in een bericht laten weten dat ze veilig is en inderdaad niet gevonden of gecontacteerd wil worden. Ze is bekend omdat ze in Amerika een boek heeft geschreven met de titel The True Story of Jeffrey Epstein Victims over de slachtoffers van Jeffrey Epstein. Die werd in 2019 pleegde Epstein zelfmoord en hij is een veroordeeld zedendelinquent. Ernstig ongeluk op de Julianabrug. Gistermiddag rond 3 uur kreeg de politie een melding van een ongeluk aan beide kanten van de brug. Die ontstonden, zo bleek uit onderzoek, nadat een toeristen in een witte Kia Rio, die gingen van Otrobanda naar Puna, verloren de macht over het stuur, knalden eerst rechts tegen de reling aan en toen links kwamen ze in aanraking met de middenvangrail en ze sloegen daarbij half op de kop. Maar aan de andere weg schrok daar een passagier zo van de auto die kant op kwam, dat er werd geremd en daar ook een ongeluk ontstond. Tegelijkertijd waren er militairen die op dat moment op de brug waren, die stopten en hielpen de slachtoffers. Het was een grote chaos en het verkeer aan beide kanten moest worden tegengehouden, omdat er juist heel veel gedaan moest worden door de politie en de ambulancemedewerkers. De ambulancepersoneel keek de toerist in de Kia Rio na en verwees hen naar een huisarts voor verdere medische behandeling, dus ze zijn met de schrik vrijgekomen. SAP uit haar bezorgdheid. De voorzitter van de vakbond SAP, Amado Viltjes, heeft een brief overhandigd gisteren aan de gouverneur, het parlement en de raad van ministers. Hij wil antwoorden op zijn vragen over hoe er wordt omgegaan met ambtenaren en daaraan gelijkgestelden. Verschillende ambtenaren zijn in de afgelopen maanden zaken begonnen over hun rechtspositie. En als ze die winnen, doet de overheid daar volgens Viltjes niets mee. Hij noemt het de aantasting van de trias politica. En als dat gebeurt, wanneer er 1 pijler van de trias politica wordt weggehaald, is het gedaan met de democratie en treedt de dictatuur binnen. Aldus Viltjes, die vooral antwoord wil hebben op een lijst vragen of de regering van Curaçao de wetten in dit land respecteert en ook toepast.
Pisas bij vergadering VN. De minister-president van Curaçao, Gilma Pik Pisas, neemt deze week deel aan de 80ste algemene vergadering van de Verenigde Naties in New York. Hij was gisteren aanwezig bij de officiële jubileumceremonie van deze editie. Tijdens de vergadering zet het Koninkrijk zich onder meer in voor vrede, veiligheid, het terugdringen van armoede en ongelijkheid. Ook aandacht voor het klimaat en de positie van kwetsbare landen, hervorming van de Verenigde Naties en bescherming van de mensenrechten. U ziet hem op de foto met de delegatie van Curaçao. Naast Pisas is dat Melissa Vasquez, kabinetchef en adviseur van de minister-president. Jurik Comenencia, secretaris-generaal van het ministerie van Algemene Zaken. En Vanessa van Dijsseldonk, medewerker van het kabinet van de minister-president. Ook Lise Grégoire van Haren, de permanente vertegenwoordiger van het Koninkrijk bij de Verenigde Naties, was aanwezig. Zorgen over Curaçaose ambtenaar op lijst PVV. Dat is de Fundación Gente y Ambiente. Die heeft vragen gesteld aan de Nederlandse minister van Binnenlandse Zaken, Frank Rijkaard. In de brief wordt gevraagd hoe het mogelijk is dat een Nederlandse ambtenaar, werkzaam bij het ministerie van Bestuur, Planning en Dienstverlening op Curaçao, op een kandidatenlijst staat van de Partij voor de Vrijheid. Onlangs werd bekend dat deze persoon nummer 3 staat op de lijst van de PVV. En volgens Yvonne Wolthuis-Olf, zij is voorzitter van de vereniging Gente y Medio Ambiente, is dat opmerkelijk omdat de PVV zich vaak haatdragend en polariserend uitlaat tegenover allochtonen en niet-westerse allochtonen. Ze wil duidelijkheid van de minister of dit daadwerkelijk het geval is en of er sprake is van onzuiverheid in het democratische proces. We houden het voor u in de gaten, maar hebben nu even een break en zijn zo terug met meer nieuws. Banco di Caribe presenteert met trots haar gloednieuwe mobiele bankapp. Ontworpen met uw gemak in gedachten. Download de app vandaag nog in de App Store of via Google Play. Het nieuwe app-icoon is te herkennen aan de oranje kleur met het Banco di Caribe logo in het wit. Voor meer informatie over registratie kunt u terecht op www.bancodicaribe.com of op de Facebookpagina van Banco di Caribe voor een duidelijke stap-voor-stap instructie. Klanten kunnen ook bellen naar 432 3555 voor ondersteuning of langskomen bij een van de Banco di Caribe vestigingen. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht, Extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. We beginnen op Sint Maarten, want het College Financieel Toezicht voor Curaçao en Sint Maarten heeft laten weten dat ze zich zorgen maken over de houdbaarheid van het zorgstelsel op Sint Maarten. Die is onhoudbaar, aldus het CFT. Sint Maarten heeft al lange tijd te maken met structurele tekorten bij de zorgfondsen. Volgens het CFT is de situatie onhoudbaar als er geen actie wordt ondernomen. Het gaat er onder meer om dat de tekorten die er momenteel staan gecompenseerd worden door overschotten van het ouderdomspensioen. Maar hierdoor nemen de reserves van het fonds snel af en dat zou kunnen betekenen dat over enkele jaren de reserves uitgeput zullen zijn en er moet dus iets fundamenteels gebeuren, aldus het CFT. We blijven nog even op Sint Maarten, want minister Gums van Financiën heeft uitleg gegeven. Marinka Gums sprak gisteren tijdens een vragenuur in het parlement van Sint Maarten.
en gaf daar een korte toelichting op het proces rond het voorzitterschap van de centrale bank. In de media kwam naar voren dat op het laatste moment een nieuwe kandidaat voor de president-commissaris van de bank werd voorgedragen in een vergadering van de ministerraad. Het gaat om advocaat Gairo Bloem. Daar is over gestemd, maar minister Gums liet gisteren weten dat er nog steeds geen benoeming heeft plaatsgevonden, omdat dat nog heel veel zaken moeten gebeuren. Zo moet er nog een instemming komen van de minister van Financiën van Curaçao. Moet er nog een formeel screeningsproces plaatsvinden voordat de benoeming rechtsgeldig wordt. Zolang Curaçao niet heeft ingestemd en de screening niet is afgerond en de landsbesluiten niet zijn uitgevaardigd, bestaat er geen benoeming. Ze heeft nu kort antwoord gegeven in het parlement over een situatie, omdat veel mensen verbaasd waren dat Gairo Bloem opeens de naam naar voren werd gebracht en er meteen over werd gestemd. Dan is er opnieuw slecht weer op komst. De orkaan Gabrielle is gisteren uitgegroeid tot een zware orkaan, enkele dagen nadat de storm zich in de Atlantische Oceaan had gevormd. Daarmee wordt het de 7e benoemde storm van het Atlantische orkaanseizoen van dit jaar. Het in Miami gevestigde National Hurricane Center verklaarde dat Gabrielle waarschijnlijk de Atlantische Oceaan op zou trekken en geen bedreiging vormt voor land. Maar u weet hoe het kan gaan met orkanen. Er moet altijd goed naar worden gekeken. De golven van de orkanen kunnen namelijk erg hoog zijn en daarmee zou er toch gevoeld worden dat er een orkaan in de buurt is. We houden het allemaal voor u in de gaten. En dan gaan we nog naar Venezuela, want de Venezolaanse oppositieleiders die steunen de inzet van de VS in de Cariben. Het gaat om de oppositieleiders Edmundo González Urrutia en Maria Corina Machado. Ze hebben hun steun uitgesproken voor de militaire aanwezigheid van de Verenigde Staten in het Caribisch gebied, die door de regering van Nicolás Maduro wordt beschouwd als een bedreiging. De Verenigde Staten hebben bijna een maand geleden verschillende schepen en een onderzeeër in de Cariben ingezet. En volgens de oppositie is dit een manier om het regime van Maduro daadwerkelijk weg te krijgen. Het Venezolaanse volk heeft geen andere keuze dan het regime ten val brengen en de populaire en soevereine wil te herstellen. Zo zeiden de oppositieleiders in een video die is gericht aan de wereldleiders die in New York bijeen zijn voor de algemene vergadering van de VN. Daarmee zijn we aan het einde gekomen van de hele uitzending. We zijn er morgen weer en ik hoop u ook. Allerbeste, tot ziens, dag.